Dit gebeurt zo vlak voor carnaval natuurlijk op veel meer plekken. Nog gauw even een bekske in elkaar zetten. Alleen wordt er hier met een heel bijzonder materiaal gewerkt. Het zilveren materiaal wat je hier ziet is afval van isolatiemateriaal. Dus materiaal waar je huis mee isoleert, zodat je natuurlijk energie bespaart. En van dat isolatiemateriaal blijkt je de mooiste creaties te kunnen maken. Modeplatform Fashion Clash vroeg een aantal Limburgse ontwerpers om met wat voorbeelden te komen. Een corset, natuurlijk een soort couturestuk. Kijk, hier Lena heeft ook gewerkt met hoed. Ze heeft ook een tasje gemaakt. En wat heel tof is, in buitenlucht ook met licht, heeft het een heel tof effect, omdat het natuurlijk als een spiegel werkt. Wat ben je aan het maken? Ik ben een soort masker aan het maken. Ik had nog niet echt een idee voordat ik begon, dus ik dacht, ik keek gewoon naar vrolijke kleuren en patroontjes en dit sprak mij wel aan. Dus ja, het is lekker glitterend en vrolijk. Gaat u ook met isolatiematerialen werken? Ja, zeker. Ik ben ingenieur en ik ken deze materiaal wel. Het is niet alleen maar leuk en duurzaam om dit restmateriaal te gebruiken voor een carnavalse outfit. De achterliggende gedachte is ook dat de deelnemers iets opsteken over het isoleren van een woning. En de subsidies die daarvoor beschikbaar zijn. Eigenlijk via carnaval het onderwerp van energiearmoede agenderen. Maar zonder dat het per se daarover moet gaan. Mensen moeten gewoon een leuke avond hebben en een leuk pakje aan overhouden. En ondertussen proberen door beeldvorming en door dat te laten zien, dat mensen wellicht ook lezen van wist je dat je huis kunt verduurzamen, wist je dat er ook hulp is vanuit de gemeente, kosteloos. Ik heb al wel meteen gedacht van ik heb geen folie tussen de radiators en de muren. Dus het is wel van oké, misschien moet ik dat ook maar eens gaan doen. Ja. En dat is eigenlijk heel bijzonder om op die manier met zoiets groots als carnaval te kijken wat kan je sociaal-maatschappelijk inbetekenen.